Goedemorgen. Alle mensen die vandaag kijken naar die live of een andere keer. Het is de eerste maandag na mijn verjaardag. Dus ik moet eerst iedereen bedanken. Zoveel mensen die me hebben gefeliciteerd. Sommigen hebben wat kleins voor me gestuurd. Alle goede wensen. Iedereen bedankt. Het was goed om het te ontvangen. Ik had een rustige dag, want dat was ook de bedoeling. Met mijn kinderen en mijn gezin. Maar ik moet zeggen dat het wel prettig was om al die goede wensen te ontvangen. Het is ook nodig. Het geeft je power om te werken. Dus Sranang Grantani. Gaan we vandaag even babbelen over een aantal dingen. We weten dat we wat problemen hebben, maar we hebben ook dingen waar we mee bezig zijn, stap voor stap, om in het land verbetering te brengen. Laat me eerst praten over voetbal. Ik was natuurlijk naar die voetbalwedstrijd gaan kijken, waarbij Nacho speelde tegen Panama. Het was echt spannend, behoorlijk spannend. Maar uiteindelijk heeft het Surinaams team zich goed gehouden. En hoewel de score uiteindelijk, maar het is 0-0 gebleven en Panama was ook behoorlijk goed. Dus ik moet zeggen, ze zijn echt vooruit gegaan. En ik heb goede hoop dat bij die volgende wedstrijd, want ze zijn nu weg om nou een uitwedstrijd te spelen. We kraken voor ze, we wensen ze het beste. En we hopen dat Suriname na zoveel jaren dat we zo ver zijn gekomen. Het is echt lang geleden dat we zo ver waren. En dat we het goed doen. We kraak. Dus iedereen houdt die kraak voor, het Surinaams elftal. En dan gaan we een beetje over Condretori. Laat me zeggen, hier op het kabinet waar ik werk natuurlijk, hebben we toch wel een paar weken lang moeten uitvinden en alles op een rijtje zetten om het werk hier goed te organiseren. Het is natuurlijk een verandering. We hebben presentaties gehad van wat er precies allemaal hier loopt, over bureau eenheid, over e-gov, over hoe het allemaal in elkaar is gezet hier. Ik moet nog een paar dingen krijgen, want er zijn ook veel presentiële besluiten geweest. Het overzicht moet ik krijgen. Maar in elk geval ben ik nu wel zover dat ik mijn werk wat beter kan regelen. De eerste golf van bezoeken van buitenlandse autoriteiten en zo, dat is nu voorbij. En het is belangrijk voor me om inderdaad het werk dat hier voor ons ligt, dat ik het ook met volle aandacht kan doen. Want de ministers die zijn begonnen natuurlijk. Ze hebben hun werk, hun dagelijks werk, om uit te voeren wat we hebben gezegd dat we willen doen. Maar we moeten zeggen dat ze ook met veel problemen in aanraking zijn gekomen. Sommige van die problemen hebben jullie al gehoord. Ik was niet eens 3 dagen president, kwam dat ding van SLM op mijn, laten we zeggen, op mijn dak, zoals we dat in gewoon spreektaal zeggen. En we hebben het moeten oppakken en u heeft ook gehoord wat ik ervan heb gezegd. We zijn ermee bezig en er zijn wat deskundige mensen die vanaf deze week hun input zullen geven om zo tot een besluit te komen. Want ik had gezegd 3 maanden, dus ik denk zo tegen eind oktober uiterlijk moeten we echt weten wat we met SLM doen en hoe dat gaat. Ook die problemen met de luchtvaart. U heeft gehoord dat ik een team heb ingesteld, die zijn aan het werk en ik heb eerst de verslag al gekregen, waarbij ze dan op een rijtje zijn gaan zetten wat allemaal moet gebeuren. Een klein goed nieuws was dat er een project is met de IDB, dus die radar en die ILS, al die apparaten, die is men nu bezig te bestellen, zodat we hopelijk binnen korte tijd in elk geval die veiligheid op die luchthaven kunnen vergroten. Want het was natuurlijk sterk achteruit gegaan. Dan hebben we ook nog iets anders. We houden contact met de EU, die blacklisting heeft gedaan. We blijven ze op de hoogte houden van wat we eigenlijk doen. En zij hebben ook aangegeven dat zij willen werken en hard willen werken met ons samen om te komen tot een punt waar we dan niet meer geblacklist zullen zijn. Ondertussen is het natuurlijk zo dat... laat me dit ding even weer aanmaken, want het valt uit. Ja. Ondertussen is het natuurlijk wel zo dat we verder werken met de SLM en zorgen dat al die dingen die die werkgroep al heeft opgeschreven, die moeten worden gedaan, dat wij aan deze kant eraan werken. En ik zeg, we krijgen hulp.
ik heb ze gezegd dat ze binnen ongeveer 6 maanden toch wel een heel eindje moeten zijn. En tot zover leek het erop dat het begint te werken. De ministers die de meeste problemen hebben ondervonden, wat ik tot zover aan verslag heb gekregen, hebben we het ministerie van Openbare Werken, waar u weet het, auto's zijn zoek, dingen zijn zoek, dingen lopen niet hoe ze moeten lopen. Bijna alle aanbestedingen zijn er problemen geweest in de afgelopen periode. Het ministerie van LVV die is al vanaf dag 1 bezig grote machines te zoeken en zo. Maar ook hebben we gezien dat gronden van proeftuinen zijn uitgegeven. En daarmee zijn we ook bezig geweest. Ik heb dus een stop aangekondigd. Voor bepaalde gronduitgiften heb ik gestopt. Iedereen gevraagd, notarissen en zo, van hou het aan, laten we het eerst uitzoeken. Dat is La Poule, dacht ik, Saramaka, waar ook de proeftuinen zijn uitgegeven. Het ministerie van Sociale Zaken, daar juist waar onze mensen de ondersteuning moeten krijgen. Omdat we natuurlijk door een IMF-programma zijn gegaan en hoewel het programma officieel al is beëindigd, Asane stopt direct. De prijzen zijn nog steeds hoog. De mensen hebben te weinig en daarom zijn er sociale programma's. Maar we merken op dat bij het uitvoeren van die sociale programma's dat er onregelmatigheden zijn, oneerlijkheden. De minister van Sociale Zaken is uitgekomen erover. Zij en ik hebben afspraken gemaakt, zodat we de zaken daar beter gaan onderzoeken. Want ik had u al lang gezegd, ook voor de verkiezing, het gaat nog even moeilijk zijn in het land. Want we gaan niet aan de macht komen en ineens met een toverstaf alles kunnen oplossen. Dus we moeten met elkaar samenwerken om die Mofina-Wan te helpen om over deze periode heen te komen. En wanneer er geld door de overheid wordt gezet bij sociale zaken om verschillende groepen mensen te helpen, dan was men op Fufura money. Dat heb ik ook al gezegd. Dus we onderzoeken, we kijken wat er precies gebeurt. Wat we in elk geval willen, is dat deze nieuwe minister precies weet waar ze is begonnen, zodat we weten wat daarvoor is gebeurd. Dat kan worden afgehandeld en dat de regering, deze minister, nu gewoon verder kan gaan op een goede manier. Wanneer het geld weggedragen wordt, dan kan je minder mensen helpen. En dan krijgen die mensen de hulp niet die ze nodig hebben. Dus we moeten heel goed opletten dat daar waar sociale zaken de mensen moet helpen, dat het goed loopt. Alles gaat niet direct in één keer veranderen, maar het stelen moet wel stoppen. Dus daar zijn we wel mee bezig. We hebben ook bij GBB, dat is gronduitgifte, grondbeleid, hebben we een aantal problemen gehad. U heeft gezien dat we een aantal direct hebben kunnen oplossen. We kijken nu naar de volgende, de minister is bezig. En we hebben overleg om te kijken hoe we ervoor gaan zorgen dat we een lijst krijgen van wat er allemaal is uitgegeven. U heeft me vaker horen zeggen dat die uitgiftes niet volgens de wet zijn gegaan. Maar laten we zeggen, ons maar bij wakti in grondpapier al een heleboel jaren wonen soms al op het erf. Het gaat niet over u. Dat gaan we gewoon goedkeuren. Maar mensen die honderden hectare grond zomaar hebben gekregen, daar kijken we wel naar, want die dingen zijn niet volgens de regels gebeurd. Als u heeft gevolgd, dan is er door de minister al iets gezegd, maar ik ga u zeggen, we hebben gezien dat op die geprojecteerde weg naar Apura, u weet, de rechter heeft gezegd die aanbesteding was niet goed en heeft de regering opgedragen om dat ding te stoppen, althans die opdracht die gegeven is terug te nemen. En dan als wij zouden willen om dat project door uit te voeren, zouden we een nieuwe aanbesteding moeten houden. De regering heeft samen met mij het besluit genomen dat we inderdaad de zaak stoppen conform het vonnis van de rechter, maar dat we geen nieuwe aanbesteding gaan houden. Want dat ding staat niet op de begroting, het geld is er op dit moment niet. We gaan het helemaal opnieuw moeten bekijken. Want het was ook gegaan van, ik dacht, ongeveer 19 miljoen in eerste instantie naar 40 miljoen. Dat is heel vreemd. Dus we moeten de zaak onderzoeken. Dat is een onderzoek bij de minister van LVV en OW. Maar we hebben wel ontdekt dat langs die geprojecteerde weg nu bijna, dacht ik, iets van 40 organisaties, stichtingen en NV's
heleboel grond hebben gehad, 200 zoveel hectare, 400 hectare. En er is dus gekeken naar wie die grond is gegaan. En dat is ook in onderzoek. En natuurlijk is het zo dat al deze dingen die ministers eigenlijk ophouden. Want je moet het onderzoek doen, je moet het sturen naar de politie, sturen naar de PG. We hebben gemerkt, ik denk dat u het ook heeft gemerkt, dat tot nu toe het sturen van die dingen niet zoveel effectief gehad. Maar in elk geval moeten ze gestuurd worden. Maar het houdt het werk natuurlijk ook wel op. Ik moet zeggen dat we met minister Tsang van OW toch wel hebben gezien dat hij ondanks alles, ondanks alle problemen, toch begonnen is een aantal wegen ietsje te verbeteren. Omdat sommige echt slecht zijn en de mensen hebben last ervan. Het werk wat er nu gedaan moet worden om eigenlijk die dingen die fout zijn gegaan te herstellen, dat moet gebeuren. Maar het werk dat wij hebben uitgezet om te doen, daarmee moeten we ook beginnen. En dat gaat natuurlijk gezegd worden in de begroting van 2026. Daar kom ik straks op terug. We hebben een vraagstuk gezien dat behalve problemen van misschien oneerlijkheid of onjuiste beslissingen op ministeries, hebben we ook een ander ding gezien. Voor de verkiezingen al hadden we het gezien. Dat de koers omhoog begon te gaan. U weet, ik was gaan zitten praten met al die cambios voor de verkiezingen. En het is een beetje, zeg maar, niet gestopt. Maar het is langzamer gegaan, maar we zien die druk nog steeds op die koers. En we weten, er is een heleboel Surinaams geld uitgegeven voor de verkiezing door de regering. En dat geeft altijd een druk op die koers. En je kan het een beetje tegenhouden met wat maatregelen, maar die druk op die koers komt daarvan. En we zijn nu bezig te kijken van hoe gaan we daarmee verder om. Eén manier waarop je kan omgaan met druk op de koers is je moet meer deviezen krijgen op de centrale bank. We hebben met de goudsector gesproken. U weet, voor de verkiezing had ik met ze gesproken. En nu hebben we weer dat we afspraken maken om opnieuw met ze te praten. Want we hebben gezien dat in de laatste jaren de inkomsten uit de goudsector zijn gedaald. En nu zijn ze behoorlijk gedaald uit die kleine goudsector. En dat is iets wat natuurlijk bijzonder jammer is. Want dat goud dat weggaat, komt nooit meer terug. Dus als er goud wordt geëxporteerd, als er goud wordt gewonnen, moet Suriname daarvan voordeel krijgen. We moeten kunnen investeren in ons onderwijs, in onze kinderen. We moeten onze gezondheidszorg op peil kunnen brengen. Onze koers rustig houden. En dat is allemaal alleen mogelijk als we de deviezen binnenkrijgen. Natuurlijk weten we dat wij ook moeten exporteren en zo. Maar iedereen weet dat om een landbouwsector op te zetten, wat we willen doen, toerismesector weer te verbeteren en verder te ontwikkelen, het kost tijd. En op dit ogenblik hebben we één ding, wat nu al gebeurt, en dat is dat er goud gewonnen wordt in Suriname. Dat wil zeggen dat we met z'n allen, de goudsector, iedereen moet met elkaar zitten om te zorgen dat er genoeg deviezen binnenkomen. Voor Horakondre rustig, zodat we in rust onze ontwikkeling verder kunnen doorvoeren. Dus gesprekken met de goudsector, die zijn weer op agenda. Ze worden uitgenodigd voor eind deze week en komende week. En dan gaan we wat maatregelen met elkaar afspreken om te proberen dat die inkomsten uit de goudsector weer wat omhoog gaan. Dan hebben we natuurlijk al deze dingen die we doen. We werken ook aan decentralisatie met de juristen. We werken aan grondrechtenvraagstuk. Maar ondertussen volgen ook to Shiwansani, want school komt aan, schoolkinderen, hun kleren en alles moet worden gekocht. Dus we hebben besloten om toch daar naar te kijken. En we doen het op twee manieren. Een beetje geld bijgezet om toch die schooltassen voor de kinderen vanaf de eerste klas tot VOJ toch wel een aantal voor die mensen die het nodig hebben beschikbaar te hebben. Het juiste zal het ministerie van Jeugdontwikkeling wel vertellen waar en hoe via de verschillende plaatsen van de overheid waar mensen zich kunnen opgeven. Het moet allemaal keurig gebeuren, netjes gebeuren voor de kinderen die het nodig hebben.
we gaan ook hier extra aandacht schenken aan het binnenland. Ik heb gevraagd dat de kinderen, vooral in het verre binnenland, waar ouders ook niet eventjes een fiets of een bus kunnen pakken om die dingen voor die kinderen te gaan kopen, dat we speciaal kijken naar die kinderen, de zuidelijke dorpen enzovoorts, het verre binnenland. Een ander ding wat we hebben gezien, wat in het verleden goed heeft gewerkt, is om onze jongeren, dus de Moro Bigipching, de kinderen die op het VOJ zitten en zo, om zij aan hun te laten werken. Vakantiejob en dan direct lanceren Kringkondre. Want we weten ook allemaal dat in de laatste jaren ons land echt achteruit is gegaan. Vuil overal, verstopte buizen. Dus we willen dat in orde maken. Maar we willen ook die kinderen vakantiejob geven, zodat ze een kleinigheid verdienen om hun schoolspullen ook te kopen. En daar hebben we ook wat geld voor vrijgemaakt nu. En de kinderen die zullen dus in de vakantie 2 groepen werken. Maar wat heb ik gezien wat me blij maakt? Dat is dat de private sector bereid is om te helpen. Bijvoorbeeld bij die schooltasjes. Ik had al gekregen, maar ik moet zeggen niet als president. Als voorzitter van mijn partij, want we hebben ook binnen de partij mensen die in de private sector actief zijn. Die hebben wat gegeven. Maar ik zie ook andere partijen hebben dat gedaan. Dat is goed. Maar niet alleen politieke partijen heb ik gezien. Ik heb ook gezien dat andere organisaties ook bezig zijn geweest om kinderen wat schoolspullen te geven. En ik moet zeggen, big up. Het is heel goed als we met z'n allen helpen in deze periode waarin het moeilijk is, ook voor de overheid, om voldoende te geven aan de kinderen die het nodig hebben. Dus alle organisaties, maakt me niet uit, zijn het politieke partijen, zijn het religieuze organisaties, andere organisaties die de kinderen toch ook helpen met schoolspullen, ik vind dat bijzonder, ik waardeer het. Ga zo door, laten we elkaar helpen. Maar niet alleen bij die schoolpakketten heb ik dat gezien. We hebben gezegd, we gaan Kringkondre starten. En tot uit Holland heb ik berichten gekregen van onze Surinamers daar. Een aantal dat ze ook willen helpen. Ze hebben gedoneerd. Ik denk dat ze al aan Openbaar Groen hebben gegeven, die tonnen. En hier in Suriname hebben we ook private bedrijven gehad. Dus die zeggen van, hey, laten we het niet voor 1 dag of 1 maand doen. Laten we goede afspraken met elkaar maken. Om te zorgen dat onze stad niet alleen schoon blijft en ons land, maar dat het ook steeds beter wordt en steeds mooier. En ik was erg blij, ik heb eerste gesprekken gevoerd en er gaat met de private sector gesproken worden over hoe we ons land schoon zullen houden en hoe we onze stad, vooral die historische binnenstad, tot een pracht zullen maken, zodat mensen uit het gebied ook hier kunnen stoppen wanneer ze in hun schepen op hun tour zijn. Want Paramaribo is een heel unieke stad. Wij zien het niet meer, maar het is wel uniek. Ik heb veel steden gezien en er zijn niet veel als Paramaribo, maar we moeten het wel onderhouden. De broko Sani, dat verpest de zaak. En als het vuil is, dan is het helemaal erg. Dus schone stad, schone omgeving, schoon Suriname. En dat doen we het met elkaar. Waar de overheid moet inkomen, doen we het. Waar de private sector kan inkomen, als ze het doen, zeer, zeer goed. En zo gaan we dan samenwerkend iets beters maken van ons land. Naast de Kringkondre hebben we ook gezegd, u heeft me vaak horen praten erover, we kunnen niet alleen op olie wachten, toch? Olie en gas. We moeten ook andere sectoren doen. Wat betekent dat? Het betekent dat we ook andere dingen moeten doen. We moeten ons toerisme weer ontwikkelen. We hebben een mooi land. We hebben goede plaatsen voor toerisme. Maar het kost een heleboel werk en aandacht om dat te doen. En toen hadden we gezegd als regering, we gaan een speciale groep daarvoor instellen. Samen met de betrokken ministeries en samen met de private sector. Om te gaan trekken eraan. We hebben nu op het kabinet de eerste personen al. En we zijn begonnen te praten met de private sector. Binnenkort gaat u merken dat we met de private sector gaan praten. Als zij ook mensen hebben. Laten we met z'n allen gaan trekken aan toerisme. Wat ik tot nu toe heb, is dat de mensen wel willing zijn. En ik denk
nogmaals, ook hiervoor, als we het samen doen. We hebben natuurlijk problemen met dure tickets, we hebben problemen met de weg naar Sanderij, noem maar op. Al deze dingen zijn dingen waaraan we moeten werken. Als we het samen doen, dan gaan we er zeker komen. De gesprekken met de private sector, laten we zeggen die mini-conferentie, zal eind van de week en volgende week zullen we die gesprekken hebben. Om ervoor te zorgen dat we met elkaar goed samen praten over wat de maatregelen zijn die we kunnen nemen. Om ervoor te zorgen dat niet alleen onze stad schoon blijft, maar dat we onze stad steeds mooier maken en ons land en ons toerisme bevorderen. Dat gaat maken dat veel mensen werk gaan vinden, goed werk. En dat is wat we willen, want als je goed werk hebt, dan verdien je geld. Er is wel iets anders waar we ook over praten en waar ik nu mee bezig ben. De minister van LVV is er even niet, maar maakt niet uit. We zijn in contact met elkaar. Want ook daar gaan we een groep voor inzetten. En dat is onze landbouw, Surinamans. We importeren echt veel. En ik heb niet zo lang geleden gehoord dat een buurland van ons, ik ga geen namen noemen, die nu bijna niets meer importeert. Hun landbouw, smart agriculture, ze hebben het opgezet. Er moeten veel meer van onze mensen die al in de landbouw zitten en anderen gaan daarin. We zullen dat in 2026 hard moeten opstarten. Die begroting daarvan, daarmee zijn we nu bezig. Maar ook daar heb ik met verschillende organisaties gesproken, landbouworganisaties. En we gaan verder. We gaan ook daar die groep instellen die met de regering en met de private sector daarover praat. Want we moeten snel onze landbouw ontwikkelen. Stel je voor dat we over 3 jaar of 4 jaar genoeg manjas willen hebben om hier lokaal sappen en dingen te maken, dan moeten we manjabomen nu direct planten, want het duurt een tijd voordat ze vruchten geven. Dus het is heel belangrijk dat we nu al beginnen. En wie nu al kan, start, begin. Al deze dingen waarover we het hebben, die moet je natuurlijk in je begroting zetten van 2026. Want de begroting van 2025, die is geweest van de vorige regering. We hebben wat kleine wijzigingen aangebracht, zodat we geld hebben tot eind van het jaar om de lonen te betalen en zo. Maar om je projecten en je programma's te hebben, moeten we dus de begroting van 2026 hebben. Die wordt voorbereid. En de jaarrede die daarbij hoort, dat wordt ook voorbereid. Dat is ook werk waarmee we bezig zijn. Maar ik moet ook de 20e naar New York, naar de Verenigde Naties. Dat wordt mijn eerste toespraak in de Verenigde Naties. En een heleboel landen hebben ook gevraagd om met me te praten. Dat is goed, want dat betekent dat Suriname de aandacht trekt. En geen enkel land is een eiland. Dus het is goed om te praten met andere landen en te kijken hoe zij kunnen helpen en hoe wij kunnen helpen. Tegelijkertijd ben ik ook veel bezig met 2 dingen. Eén is om te proberen of ik de schuldenlast die we hebben nu kan verminderen. Dat is een vrij ingewikkeld proces. Weer edenaas aan dat nou, maar daarmee ben ik ook veel bezig. En een ander is hoe we de inkomsten van het land straks voor 2026 kunnen verhogen. Ik had het al over de goudsector, dat we daar naar moeten kijken. Maar we hebben ook ontdekt dat bijvoorbeeld de Belastingdienst op bepaalde plaatsen niet zo goed functioneerde. Nu hebben we afspraken gemaakt. Het proces is al begonnen. Het is niet gericht op de kleine man. Je werkt, je betaalt al belastingen. Het is meer gericht op de grotere bedrijven die wel weten dat ze moeten betalen, maar er was wat oponthoud. We gaan het zo makkelijk mogelijk maken voor ze om dat te betalen. En we weten ook dat op de haven een heleboel geld verloren gaat, omdat zaken niet helemaal richtig lopen. En met de mensen van de douane praten we ook, om zodoende wat meer geld binnen te krijgen voor de staat, zodat we wat ruimte hebben om die zo belangrijke investeringen te doen in ons onderwijs en onze volksgezondheid. Het is van groot belang dat jonge mensen de kans krijgen om goede opleidingen te krijgen, trainingen als ze al iets ouder zijn, om voor zichzelf te zorgen doordat ze kunnen werken en produceren. Maar het kost wel geld. Dus daarmee zijn we nu bezig.
ik ben bijna vergeten, ook met die kringkondre-actie hebben we gezien dat religieuze organisaties en anderen, samen met anderen, hebben aangegeven dat ze wat snacks en brood en zo aan de kinderen, de jongeren gaan geven. Dat is ook een bijdrage vanuit de private sector. Ik wist het zelf niet, ze hebben het voor mij gestuurd, zo'n brief. En ik vind het bijzonder goed dat de private sector ook inspringt daar. Zonder de burgers van Suriname, zonder de bedrijven van Suriname, gaan we het niet redden. Een regering of een president of een partij gaat dit land niet veranderen. We moeten het met z'n allen veranderen. En natuurlijk, alles gaat niet in één keer. Alles gaat ook niet foutloos. Dingen kunnen gebeuren die niet helemaal goed zijn. Het moet wel eerlijk toegaan. En daar is waar we naar streven. En elke hulp die u als persoon, als Surinamer kan geven daarbij, is goed. Vanaf deze maand, ook in verband met mijn verjaardag, en omdat nu alles zo'n beetje duidelijker is geworden voor me hier ook op het werk, begin ik zelf ook een deel van mijn geld te zetten in een fonds. En of andere politici, andere private sector willen zetten, dat zullen we met elkaar kunnen overleggen. In elk geval begin ik ermee, want ik denk dat dit soort projecten, zoals die private sector nu broodjes geeft, wanneer we kinderen een vakantiejob willen geven, als sommige studenten van ADEC problemen hebben om door te studeren omdat geld een probleem is. Er zijn verschillende momenten waarop de overheid nog niet zo ver is om een probleem op te lossen. En dan kunnen wij als privépersonen dat doen. We kunnen in elk geval die bijdrage leveren. Dus ik ga nu aan het werk. Ik heb vandaag merendeels de regering. Dinsdag kan ik afspraken maken. Ik heb gepland alle woensdagen alle adviseurs van me hier voor decentralisatie, grondenrechten, SLM, al die dingen die moeten worden bekeken. Dat wil ik op de woensdagen doen en zo probeer ik de week in te delen. Maar elke week in het begin praten we met de ministers, de VP, voorzitter DNA, om dan ervoor te zorgen dat het werk goed met elkaar wordt uitgezet. Ik denk dat ik een beetje heb verteld wat mijn leven en mijn werk op dit moment inhoudt. En ik hoop dat het wat duidelijkheid geeft. Natuurlijk hebben we de persconferenties af en toe. We hebben eentje gehad 2 weken geleden, dacht ik. Dus ik denk dat we straks weer 1 moeten hebben. Maar het is ook nodig dat ik gewoon af en toe vertel. Zij staat op het kabinet en waarmee we bezig zijn. En als er vragen zijn, dan hoor ik het. Het heeft geen zin om negatief te doen. Ik heb jullie gezegd, alle partijen die aan de macht zijn, hebben allerlei dingen in het verleden gehad die goed waren en niet goed waren. We trekken een streep hier nu. We willen nu op een andere manier werken. We hebben ideeën, we hebben manieren om het anders te gaan doen. Als u ook ideeën heeft of manieren of u heeft vragen, stel het gewoon, we antwoorden erop. Maar voor alleen negativiteit hebben we geen tijd, want we hebben maar 3 jaar voordat die olieboom begint. En er is een heleboel werk te doen, waarvan de misdrijf bijna nog kan zeggen van zitting, dus we gaan het samen moeten doen. Er is een vraag binnengekomen in mijn live over kookgas. De prijs stijgt. En ja, ik heb het laten onderzoeken bij de minister. En wat is er aan de hand? In september 2023 is er besloten door de vorige regering, Santokhi, om die subsidie van kookgas in fase af te schaffen. En de eerste verhoging was toen 48,50, toen was dat ding 150 geworden. En toen vanaf december 2023 wordt het elk kwartaal met 30 SRD verhoogd. En de bedoeling is dat het uiteindelijk op 510 moet komen. We hebben even gesproken en we kijken ernaar. We begrijpen dat het weer een verhoging is. Maar het is dus niet een verhoging die door deze regering is ingevoerd. Het is iets wat loopt vanaf 2023. En zoals met alle dingen kijken we ernaar en we kijken of het iets is wat we eraan kunnen doen. We beloven niet, maar we kijken wel ernaar hoe het precies moet lopen om ervoor te zorgen dat we zeker weten dat het zo moet gebeuren of dat het anders kan. Dat is het antwoord.